im Wasser sind. Oh, dat is echt heel. Ik nam het zelf mee naar vandaag. In Italy, Fai il video, anche non viene dall'Olanda, fai il video. Ciao, dove? Google Maps. Ja, dat wij moesten laten zien dat perché viene
Oh, er moet een ijsje komen nu. Nog niet! Ja, schat. Ja, stop. Apa deh?
De Heuterhemd. Grappig. Ja, maar Daar. Ik ben ook. Omdat ze nu long, ik heb de lange niet. Andiamo a Verona, negozio di Aqui atrás da garrafa de água.
Zijn die nou ooit een keer langs gelopen? Nee. Even wel. Dan doen we wel even een ijsje doen. Hey! Hey, baantje. Hey jongens, er komen op film. Er komen op film. Hey! €10. Mooi hè? Heel leuk. Camera strong. Ja, nee, echt heel relaxed.
Poprovo, ma è stretta. Fajnie, że możesz mieć taką. Ik wil softijs boven. Nee, ik wil. Oh ja, ik wil softijs. Aber Hey jongetje.
avevo visto qualche cosa per farmi dire qualche. Nou, dat valt best wel. Nou, dan gaan we nog. Die keer op die camera alvast en die kan nog hier zo toppen. Die moeten we hebben. Ja, kom hier rijden met dat ding. Je hebt het gestaan. Ben je voor die mensen? Die gaat zeker niet achter. Is die Tino weer mee, die is toen. Kostet die Tests sind halt nicht mehr kostenfrei. Jullie kunnen ook allemaal bij elkaar. Is nog een roos. Ja? Reggae laut. Ah, okay. Het is net de wetenschap. Aber ich muss ich mag es dann so. Das ist halt.
But it don't play a lot. Ja, maar dan gewoon de helft van de helft. Lasagne en een halve pizza. Ja, bijvoorbeeld. Stront? Ik denk, ik zo. Ja, dat zal stront zijn. Het gaat zo omhoog. Ja, voor mij ook. Waar is het? Kijk eens. Maar. Kijk hoe mooi design daarboven is. Ja, mooi. Sierra zou ik doen. Waarom snel vind ik?
Of van, weet je wel, daar ook kijk YouTube. Ik denk dat je zo antwoord geeft hoor, op Facebook. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Je ziet hoe ze doet toch? Ja. Waarom heeft ze niet even naar binnen? Maakt niet uit. Ga erop, ga erop. Nou is jij. Bovenaan de
Ben jij maar zo zacht?